De winters waren grijs als dweilen en de zomers korter dan de rokken. Lelijk waren onze wegen, ze zijn het non de Dieu nog steeds. Maar als je ze bleef volgen, kon je ergens komen waar de somberte niet van de wolken droop. Er was een uitweg, we wisten hem liggen. Hij was omzoomd met meubelzaken, hoerenkoten, pompstations. En er stond onkruid op. Maar er was een weg. Een weg. Langs namaakvermettes en uniforme nieuwbouwkots. Het pastorale plaatje, de koe, die haar weide met een paar verkiezingsborden van de liberalen delen moest. Tegels van platgereden egels en de linden waartegen fietsers werden gekegeld in aeternum fricassee. De opgespannen banderollen voor de braderij van mei, de aanbidding van de solden, de kapel voor de gipsen god van het patattenvolk en een jongen op een opgefokte brommer die door het rood toch zielsgelukkig naar zijn meisje reed, haastig voor ze op haar